zie ik druk in het teer met Jarno en dan ga ik helemaal de finish mist, Jarno. Maar Arno. Anno. Maar wist ik even zeggen wat woen had? Snake. Snits had woen en als het waard is... Laura. En als het red is... Janemoord. En Fiat is... Vierde. Die komt nou. Nou, die is nog net door de finish, hè? Die is nog net door de finish. We doen hem even dichterbij, hij is nog net door de finish. Lemmer. De grote L van Lemmer. En waar ben we hier? We ben ik nog op een Lemmer. Ben ik nog op een lemmer? Oh, doe vies het wel leuk, hè? Ja. Ja, dat had ik in de gaten. Nou, dit weer de finish. Maar ja, daarom impeteer maar Anno, ja, had ik even de finish mist. Dat is wel jammer. Snake. Ja. Maar je Lemmer die komt nou de finish heen, hè? Zit er ik nog een keer... Ja, hij doet het dan een keer. Lemmer gaat door de finish, maar nou moet er nog drachten grauwen. Heerenveen door de finish. Ja, nou maar de drachten en grauw en Jereveen. Ja, is grauw er nou naartoe dan? Oh nee, die komt daar aan. Daar komt grauw Jereveen en... De drachten die wordt de laatste. Ja, nou, praat maar terug. Drachten wordt de laatste. Nee, de drachten wordt net de laatste. Hoe komt het er nou bij? Deze truien. Drachten wordt de laatste van deze truien. Oké. En ze gaan nou als je spin naar de Oeh, finish. wat gaat het weer scheef net? En drachten gaat heel scheef. En vorige keer is hij in het wetterrak gehaald. En eens een keer komen... Wist je wat het is, het wetterrak? Ja. Maar ik weet het nog net, kist me dat even nu lezen? Ja, ze komen heel scheef bij het Skûtsje en dan komen ze beland in het wetter. De vorige keer doe je er een Skûtsje en dan kwam hij bij de veer tot de nekken wel in de sleet aan. Nou, het is het is al maar, hè? Ja, van die maar. Het is de maar, hè? Want De maar. het Skûtsje past net in de sleet, pap. Nee, maar Ja, de vinger eroer. dit jaar de veer. Ik kan toch verkeerd drachten het twadden. Dacht ik het twadden hoorde vinden. Nee, lieve. Helaas, Jeroen. Ja, die is wat oude zakken, ja. Hij had een wat obstakels om mijn smarge uitskieten wien. En nou Wist je wat dat is, smarge uitskieten wien? nee. Dan helpt de ene Skûtsje die hoort de wien van de oren vast, zeg maar. Dat weet ik nooit. Dan had ze bij... Pak grauwen nog wel. Ja, dracht een paar grauwen wel. Ja. Hoe ligt het met het klassement? En Grauw die pakt de laatste. Grauw is de laatste. Tje, en hier komen mijn vrienden aan, hè? Van de hele mannen. Hier is Berend Mink, mij ziet mijn man heen. En er zitten trouwens drie minks. En nog een hoe neemt dat? Een pakensisser. Zit er ook nog op? Dus ik moet ze wel even scherp haaien. Ja, dat zien broer loopt, Jitse. Zit je er ook op? Jitse, Joop. Wie is omke had vroeger lekker skipper West. Waar je die nomke? Lau Kuipers. Wat heb ik hier de hele mannen mooi in beeld. Wat hebben we weer een geluk, vies net Anno? Ja, de hele man, nee, ik weet niet wat hij doet, maar misschien gaat hij over de finish. Wat zei het mooi? Dit krijgt Theo Wat, komen. ja, dit is correct Theo komen, ja. Nu kist er wel mij maaien. Best je monnik? Weet ik echt? Nee. Oh. Slechtje? Hoi, ik zit even op die stoel. Ik ga weer even staan. Ik moet alleen nog even de hele mannen houden, de finish. Oh, dat vind ik echt wel aardig. De hele man die gaat haast door de finish. En hij gaat door haast door de finish. En hij gaat dan ook kraken. Nou, dat krijg ik net. Ja, hij gaat nou een mooi scheef. En nou zit hij in het midden erop. En nou is hij doorheen. Is die er doorheen? Ja. Ik had Scott nog net, jetje. En nou komt lang water doorheen. Nee, jongen, de hele mannen die leidt er nog naar die eens doorheen. Ja, nou is het. Ja! De hele man Nou is het Scott West. En nou is de hele mannen er doorheen. En nou moet het er nog op hier doorheen. Dus juist het eerste Ja, en nou maar het lang worden nog doorheen, maar de zwaan. Ja, dan staat voor hem
Dit is ook een meter, hè? Ik ben al een meter, jong. Is de volgende met een goer. En Maar ik vind het nou wel mooi, West, want we zitten alweer op 4 minuten. en nou Theo komen. ja. Of Gjalt. Gjalt, wat vies Gjalt is zo leuk. Ja. Maar was het geen lang hier, hè? Nee. Nou. Dat zo, die was het hier, hè? Nou, sure. Ik zal je maar even de presentator zien laten. Oh, dan maak ik hem eerst weer even uitzoomen. Dit wie de presentator, hè? Anno. Die had me even geholpen met de finish, hè? Ja. En waar had nou woon? Snee.